De cancelcultuur, oftewel de disqualificatiemaatschappij. Eén verkeerd woord en je wordt buitengesloten, bedreigd of ontslagen. Woorden worden uit de context gehaald om je neer te zetten als halve garen, crimineel of extremist. Al jaren heb ik met dit levensverwoestende verschijnsel te maken. Kapot gemaakt worden om niks. Blijkbaar zijn nu de grote YouTubers zoals King Alert aan de beurt. En dan kan er opeens wel aandacht komen voor het verschijnsel cancelcultuur. In deze video wil ik wat achtergronden belichten, want niks is wat het lijkt. In de echte wereld aanvaarden we het gezag van ouders, leraren en politieagenten. Zelfs als we het hardgrondig met ze oneens zijn en we ze wel achter het behang kunnen plakken, gehoorzamen we vaak alsnog. Gevoelens van wraak en vergelding worden onderdrukt. Het alternatief is namelijk totale anarchie, het recht van de sterkste. En die strijd zouden de meesten van ons niet overleven. Daarom strijden we voor de vrijheid via het gesproken woord, met argumenten en feiten. Harde opvattingen en politiek worden aangevuld met menselijke morele normen en empathie. Onze perceptie van de werkelijkheid wordt daarbij steeds aangepast. Op internet zit je echter helemaal alleen met je gedachten. Dagelijks krijg je een stortvloed aan informatie over je heen. Dat kan je niet allemaal verwerken, dus maak je gebruik van vooroordelen en generalisaties. Berichten die niet leuk zijn, ga je al snel zonder nadenken verwijderen. Voor mensen geldt hetzelfde, die kan je eenvoudig annuleren. Al die mensen voelen als koude kille letters op je scherm en dat stelt je in staat om je gevoel en geweten compleet uit te schakelen. Het gevaar bestaat dat je gaat radicaliseren. Influencers en social justice warriors bepalen wie goed of fout is. Is iemand eenmaal veroordeeld door het internettribunaal, dan is dat een excuus om volledig los te gaan. Zonder dat jouw gedrag, interpretatie en perceptie ooit worden getoetst aan de waarheid. Juist daarom is het van belang om op internet mensen te hebben die controversiële meningen hebben die jou aan het denken kunnen zetten. Het gaat niet om jouw mening, het gaat niet om mijn mening. Het gaat erom dat je beseft dat we allemaal mensen zijn, dat we allemaal een andere mening hebben en woorden ons niet als mens disqualificeren. Dat jouw interpretatie ook heel fout kan zijn, dat je nooit het recht hebt om voor eigen rechten te spelen. En dat als je je gedrag goed praat, de ander ook hetzelfde argument heeft om jou kwaad te doen. Het gedrag van haters op internet lijkt op het gehoorzaamheidsexperiment van Milgram uit de jaren 60. Een leraar kreeg de macht om straffen uit te delen als zijn leerling de verkeerde woorden gebruikte. Die straffen begonnen bij lichte stroomschokken, maar gingen steeds verder totdat de dood erop volgde. Gelukkig was de elektriciteit niet aangesloten, want uit dat onderzoek bleek dat 65% van de mensen bereid was om door te gaan tot de dood van de ander. Het maakte zelfs niet uit of het slachtoffer het uitschreeuwde van de pijn. Zolang ze maar de verantwoordelijkheid konden afschuiven, hun gedrag konden goed praten en de straffen anoniem op afstand konden toebrengen. De cancelcultuur op internet bestaat ook uit straffen voor woorden. De pesterijen gaan van scheldpartijen tot het letterlijk kapot maken. Net zolang totdat er zelfmoord of een aanslag volgt. Ook hier zie je dat de haters zelfs niet stoppen als ze zien hoe het slachtoffer lijdt. Dwazen die een ander annuleren om niks zijn nog erger dan beesten waar we snel van af moeten. Echte mensen onderscheiden zich van beesten omdat ze de context kunnen betrekken op een situatie. Zij maken gebruik van geavanceerde instrumenten als nuanceren, relativeren en reflecteren. Ik heb het al vaker gezegd en ga het hier weer herhalen. Een vrije menselijke samenleving kan alleen maar bestaan dankzij het vrije woord. De hele geschiedenis heeft ons geleerd dat als het niet meer kan met woorden, mensen elkaar gaan vermoorden. De situatie rondom King Alert geeft een goed voorbeeld van wat er mis kan gaan. Mensen spelen net zoals acteurs verschillende rollen op verschillende momenten. Een leraar heeft op school een voorbeeldfunctie, maar kan in de beslotenheid van zijn eigen woning dingen doen die niet voor kinderoogjes bedoeld zijn. Kijkers weten dat onderscheid vaak niet te maken. Niemand zal een acteur disqualificeren om een scheldwoord in een film van 2 uur, maar op internet is het heel gewoon dat woorden uit de context worden gehaald. Kijkers gaan daardoor denken dat er iets verschrikkelijks wordt gezegd. Grote YouTubers die over elkaar roddelen doen dat voor de publiciteit en het geld, afgesproken werk. Kijkers krijgen echter vaak het idee dat hun idool aangevallen wordt en gaan dan haten. Het onderscheid tussen een algemene mening en persoonlijke aanvallen wordt veelal niet begrepen. Morele normen en waarden vervagen omdat kijkers niet in staat zijn te beseffen dat we allemaal mensen zijn. Stop met die achterlijke cancelcultuur. Denk je echt dat de woorden van iemand op het internet die je niet eens kent het allerergste is in je leven? Dan heb je nog geen sodomieten meegemaakt. Denk je echt dat alles wat over een ander wordt geschreven de waarheid is? Besef dan dat annuleren net zo makkelijk als een boemerang de rug in je eigen gezicht slaat.
Denk je echt dat jouw interpretaties en opvattingen superieur zijn? Dan voorspel ik je dat je nog vaak teleurgesteld gaat worden in je leven.